Blubbie. Het is weer tijd voor Gubbie. Blub, blub, Blubbie. Het is je eigen clubbie. Hier komt Gubbie. En buig, strek, buig, strek. Ja, ik ben weer aan het gymnastieken. En vandaag gaan jullie ook weer meedoen. Ik ga jullie vandaag leren springen. Let op. Dat is best moeilijk. Daar komt ie. Zien jullie dat? Dat gaan jullie straks ook doen. Maar eerst gaan we naar Beertje Bruin kijken, want die vindt springen helemaal niet moeilijk. Kleine rakker Beertje Bruin is een wakker Beertje Bruin. Boefje rakker, wakker boefje, kleine Beertje Bruin. Hij is dol op mama beer, maar op papa ook. Hij is dol op papa beer, maar op mama ook. Kleine rakker Beertje Bruin is een wakker Beertje Bruin. Boefje rakker, wakker boefje, kleine Beertje Bruin. Beertje Bruin kan springen. Beertje Bruin kan springen op één been. En hij springt met twee voeten tegelijk de trap af. Beertje Bruin kan heel goed over de blokken springen. Op het grote bed. Dat is dikke pret. Beertje Bruin springt op zijn rug. Beertje Bruin springt op zijn buik. Ai! Beertje Bruin springt ook op het kleed. Boefje, rakker, wakker, boefje, kleine Beertje Bruin. Ja, en nu ga ik jullie leren springen. Springen als een kikker. En dat is best zwaar, want we moeten heel diep door de knieën. Let op, daar gaan we. Diep door de knieën en hup. Zag je dat? Nu 3 keer achter elkaar. Let op. En 1 en 2 en 3 en kwak. Kwik. Kwak. Kikker in de wei. Kwak, kwek, kwak. Kikker, dat ben jij. Kwak, kwek, kwak. Kikker in het gras. Kwak, kwek, kwak. Kikker in de... Kikker in de plas. Ja, en als deze kikker in een plas zit, dan moet hij gaan zwemmen. Zwemmen, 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 zwemmen. Zwemmen in de plas. En als ik er genoeg van heb, dan spring ik in het... Ah, in het gras. Zo. En deze kikker is een beetje moe. Ja, dat komt van al het springen. En het is ook zo zwaar. Dus nu gaan we even uitrusten. Oeh. Het heeft de hele nacht gesneeuwd. Toen moest hij vanmorgen uit zijn venster kijken, kon hij wel juichen van de pret. En nu staat hij al midden in de sneeuw. Misschien haalt papa de slede wel van de zolder, denkt Moestie. En hij kijkt rond of zijn papa er nog niet aankomt. Zijn papa ziet hij niet. Wel, meneer hond, en die glijdt over de grond met zijn neus haast in de sneeuw. Snif, snif, doet meneer hond. En dan gaat hij ontgoocheld in de sneeuw zitten.
Goedemorgen, meneer hond. Niks goedemorgen, want ik heb nog niet ontbeten. En wou je nu misschien een bakje sneeuw, lacht Moestie. Al die sneeuw kan ik het Jan Dori niet terugvinden. Oh, wat erg. Ik zou je wel willen helpen met zoeken, maar wij poezen hebben daar helemaal geen ervaring in. Het spijt me, maar ik wens je veel succes. Dag. Dan maar alleen op zoek, zegt meneer hond. Trouwens, Moestie heeft gelijk. Dit is echt wat je noemt hondenwerk. Terwijl meneer hond verder zoekt naar zijn bot, speelt ons vriendje Moestie in de sneeuw. Hij heeft een sneeuwbal gemaakt en die wordt alsmaar groter als hij hem door de sneeuw rolt. Moestie stapt tot boven op een helling. Joepie, dit kan prettig worden. De sneeuwbal wordt alsmaar groter en groter. Echte sneeuwpret dus voor Moestie. Sneeuw ellende echter voor meneer hond, die nog geen botje heeft gevonden. Laat staan zijn eigen lekkere bot. En het kan alleen maar erger worden. Versuft liggen. Boven op de helling heeft Moestie de botsing zien aankomen. Meneer hond. Meneer hond. Nog altijd een beetje suf opent meneer hond zijn ogen. Hij wil wat terugroepen naar Moestie, maar... wat hij een eindje verder in de sneeuw ziet liggen, is zoveel belangrijker. Daar ligt zijn eigen lekkere bot. Heeft Moestie de plaats van het onheil bereikt. Hij kijkt een beetje angstig naar meneer hond, maar dat blijkt niet nodig te zijn. De botsing bracht immers zijn bot terug. En die klap? Een hond kan wel tegen een stootje, zeker als die hond meneer hond heet. Nog een keer doen? Ja, want we zijn toch echte springkikkers? Kom op, daar gaan we. Oké. En kwak, kwek, kwak. Kikker in de wei. En kwak, kwek, kwak. Kikker, dat ben jij. Kwak, kwek, kwak. Kikker in het gras. En kwak, kwek, kwak. Kikker in de... oei! Ah, plas. Hieuw. En nou lijk ik wel een guppie. Een guppie in het water. En guppies zwemmen natuurlijk ook in het water. Ja, nou, dan gaan we nog even zwemmen, hoor. Zwemmen, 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 zwemmen. Dag, lieve springkikkers. Tot de volgende guppie. Dag. Zwemmen, zwemmen, zwemmen. Zwemmen, zwemmen, zwemmen. Dag, dag, guppie. Het is weer afgelopen. Dag, dag, guppie. Heb je weer genoten? Dag, tot ziens.